Maria kände Jesus, wer sie fort fram auf dig knäin. Med tronen sitt sig har min hart. Wann du hier wirst, was wir min broder nicht gestorben haben. Ihr unja dig Krankheiten last. Du har je am Hand geleicht. Jesus van eine stem zo zacht, kom en kijk, zij zeden, hier zoals tot grof, de Juden zeden, kijk, mond aan, wo goud, hij dem dat wir. Oh, de haar hij zag en hielen, en de mensen hielden met. Hij wordt hierin en yes, zien wat dat wordt bedreigd. Jezus hield met zijn truiende. Hij valt in de diepste schmerz. Halleluja! Hij zit door voor de mensen omheer, dat zij würden blijven. Dan roept hij met een luide stem: Lazarus, nu sto du op. En de gestorven naar mondjem dan ruut, met grof lekkes nog en gerouw. Oh, de haar hij zag en hielen, en nu zijn zij God zijn macht. Hij wordt zij opgericht en yes, hij houdt in zich nu.